Deze leerlingen hadden een nepaccount aangemaakt op de naam van een andere leerling. En met dat nepaccount hebben ze weer andere leerlingen die bij ons op de beugel zitten beledigd. En die kwamen verhaal halen en zo is het boven water gekomen. Wat voor belediging hadden we het dan? Ja, dat weet ik niet helemaal precies. Maar het waren in ieder geval niet vreselijke beledigingen, maar ze waren beledigend genoeg voor de jongens van onze VMBO-vestiging om hier verhaal te komen halen. De jongens binnen alle keer een paar dagen geschorst. Maar de dierders en de slachtoffers hadden peteerwest. Ze zijn spijt te hebben van haar een actie. Sociale media, als Twitter, binnen haast net meer voor te denken. Een grutpad van deze HAVO-VWO-leerling broekt het haast alle dagen. Ja, gewoon om met vrienden te praten. Ja, en een beetje zeggen waar je bent. En wat zegt er dan op? Wat is die laatste tweet? Dat ik naar de C1000 ging. Het Bonnigo College bezocht alle dagen wat er de squallen skreun wordt op sites als Twitter. Dat er wel eens wat rare woorden skreun worden, dat jet erbij. Maar er binnen grenzen, ook op internet. Ik tweet geen rare dingen. Nee. Ja, maar wat is een raar ding? Wat kan net? Nou, mensen uitschelden. Dat vind ik niet kunnen. En allemaal rare dingen. En wat kan wel? Nou, normale dingen in het dagelijks leven, zeg maar. Hij zou eens wat vervelends mij maken, maar de sociale media. Nee, eigenlijk niet. Er is nooit echt ruzie van gekomen of zo. Nee. Maar wel eens dat starters van, nou, dit vind ik eigenlijk net leuk. Ja, nou, ik had wel eens van tweets en dan dacht ik, oh ja, het gaat over mij. Maar niet dat mijn naam erbij stond. Nee, maar dan wisten ze het wel. Ja. Het is een groter probleem dan we vaak denken in het onderwijs. Want het pesten stopt niet op school of op straat, maar het is zelfs tot in je slaapkamer. Op het moment dat je de computer open doet, kan het je overkomen dat je uitgesloten wordt, of dat je beledigd wordt, of dat je naar je gescholden wordt. En ik denk dat we daar in het onderwijs veel aandacht aan moeten besteden. De schoolleerling vreeg het ouders haar been in de gaten te houden wat ze alle keer op de sociale media doen.